In 2008 kwam hij bij mij Del om mijn machtig mooie sneeuwblazer te filmen. Het was het allereerste item van Heer dat viraal ging. Het is op YouTube, je wordt haast net over, maar meer dan 100.000 keer bezien. Het is sneeuwblazen. Russisch makelij. Maar componenten uit Canada waai. Hij had vroeger aanschaft op Schiphol. Ten derde waar ik kom en toen heb ik hem gepakt. Wat maakt je mooi? Hobby. Aparte hobby zeer wat denken. Nou ja. Ja, ik ben wel een sneeuwgek. Ik kan ik het helpen, maar ik ben mooi in Lietseningen begonnen. Nou, en deze hebben we nog niet eens 4 vloog. Wat heb je nog maar snieën? Ja, wat hij meestal met hinders. Zeg jou wat eens. Nou, zo heb ik het maar snieën. Maar dan ga je op snel met jou en om met je maatje. Nee, het is geen pretje. Weet je wel wat het ding neemt? 2 keer muut, 2 keer een dag voortwijst, maar geen dag niet. Een soort mensen erin, een soort willen mooi meer. Er zit intussen al wat stof op. Ja. Ja, wat wil je? Ik bedoel, als de machine er haast nooit uitkomt. Hij hem zoent de opnames nou wel een keer echt voor de sneeuw inzetten, kind? Nee. Ik heb wel praktiseerd om te verkepen. Nou? Ja, dan zeg je elke jaar, denk stip maar in een hoek is dit. Nou, hij is dit net niet de les van, maar goed. Aan de andere kant zeg je, ja, wil zelf ik heb daar houden. Nou, maar ja, ik heb je wel jeugd om Spaan. Nou, die willen dan. Die zei, net pot. Nou, ik zal daar maar eerst nog maar blowen. Nou? Ja. Doet waar je wien, doe hien wat ik even maar jou over de bronstof. Ja. Want hij neemt nogal wat. Oh, dulle, maar het is net best dat het nou winter was. Dat snap je ook wel natuurlijk. Nee, dat mag net. Dat mag net. Nee. Daar moet hij heel bij. Godverdikke, ik had het van. Even zien, 2 hebben we er ook nog iemand in. Maar toen we het jonger ik net. Dan hebben we er al iemand ingegooid. Ah, net bord, ja, net bord. Want je had het bordbord omgekeerd. We hadden een pompje vlakbij. Dus daar hebben we samen voor. Maar de blazer zit vol. Maar of het er eer nog van komt... Dan gaat het van plak. Ja. Ja, absoluut. Nou, we hopen op een goede winter. Ja. Nou, dit hier net meer vanzelfs, maar... Dit hier net meer. Nou, dan moet het al in november en december al verschrikkelijk mal gaan, no? Ja, alles kan. Je weet het maar nooit. Alles veroordeelt ik, dat weet jou ik. Jo harde hoop. De harde hoop, tuurlijk.